achterover van het paard gevallen bij de pols gebroken. Wel last. Zevenhuizenstraat is dat, hè? Ja. Ja. Wil je dat ding aan? Nee. Het staat al. Oh. Gelukkig kan je monteren. Ja. Dat is ook wel weer eentje om door te geven dan als die locatie helemaal daar neerzet. Ja. Dan rijd ik even achter de praxis langs staan, dan komen we gewoon langs. Nee joh, je moet bij de praxis langs. Gewoon voor de keukenhome langs. Door Nieuwland een stukje. Ja. Dan ga je over. Dat je langs de praxis gaat. Ja, nee, we bedoelen het zelf. Oh, oké. Ik bedoel wat jij bedoelt. Ik bedoel daar aan het eind van die weg dat je dat... Dan heb je dat overdoor dingetje en dan kom je gelijk op die straat uit, weet je wel. Ja, maar dan... Dus de praxis zit helemaal verder Ja. rechts inderdaad. Ja. Ja, misschien. Goed zo. Ingewikkeld, hè? Ja, pas hadden we daar een keertje een melding ook en toen ben ik zo gereden. Want toen was het helemaal aan het begin daar. Ik denk, nou, dat is misschien wel het snelst ook. En toen kwamen we daar, toen bleek het alsnog daar ergens te zijn. Oh. Ja. Dat was val van paard, polsen gebroken stond erbij. We weten wel. Ja, ik weet wat het is. Ik snap niet zo goed waarom we moeten komen. Nee. Nou, overal naartoe schuren. We hebben nog niks gezien. Nee. banners, Ja. met die vlaggen. Waar is het dan?
Hoi. Mooi. Ik zeg, jullie moeten straks daar naar binnen en dan moeten Ja. jullie het eerste kamer. Ik loop al. Dat groene gebouw? Ja, Helemaal? Ik loop straks wel. Ja, ik loop er straks wel even mee. Oh, ja. Oké. Hier woont de dochter. Oh ja? Ja. Mooie Ridgeberg. Zo. Ik heb stress. Oh, god. Zet er iemand erbij? Ja, het is